Hey, lekker weer, Jan. Wie aan de opdracht? Oh, jongen. Massa, hè? Ja. Ik ben met er weer. Zo, wat massa in. Studio Uniek. Richtje. Dat ik wel heel dreig studio. Ja, ik weet niet wat het is. Studio of zo? Nee. Dat is bij, Nou dan. ik ben naar Grand Café de Doelen. Aha. Gewoon café. Gewoon café. Ik kan jet dat 30% van de studenten maximaal bieden. En 12 de 4 studenten geen bijbaantje had. Maar dat kan letter wel probleem veroorzaken. Daarnaast is de vakkenvullen nog steeds het meest populaire bijbaantje. Hey Mark. Hey, Sjoerd. Bist du ook zo benieuwd hoe dat in Friesland gaat? Zeker, dan moet er maar in het ziekje. Dan maken we maar even onder sigaret. Nou, hey, wat zin hè? Yo! Zo. Joert, ben weer in Burgum. In Burgum bij Studio Uniek. Iets met nageltjes had je het. Nou, ik ben benijd. Een goeie dag. Hoi, Kom erin. Hi. ik ben Sjoerd. Dichtje. Hier moest ik wezen. Ja, Met de nageltjes. klopt. Ja, kom Nou. verder. dank u wel. Kun je die jas ondernemen? Ja, dat kan wel eens. We zijn hier in Fransje en we zien bij Grand Café de Doelen. Week inwerken we door Simianne. Ik ben benieuwd. Hey! Hey, ik ben mij. Ah, ik zie je al. Daar komt dan daar je maar met mij werken? Ik kom bij de mij werken. Ja, wat gezellig. Ik schat van die en die zou ik even pakken. Oké. Nou, dit is de salon. Sure. Nou, ziet er mooi uit. Jij wilt al? Ja. Mooi hakje. Ja. Allee, Lekker knus. Ja. Dit zijn Een certificaat. mijn diploma's en wat folders en... Ja. Dus dat is de cursussen van... Ja, klopt. Ja, ik doe eigenlijk elk jaar wel verschillende cursussen. Dus ik probeer wel echt bij te bloemen. Ja, Maar, want meeste... dat is mij ook even in kleuren, Ja, hakje. klopt. Dat zit er heel gevaarlijk uit al, ja, die machines, mag ik zeggen. Oké, dit is mooi alcohol gebeurd of zo? Ja, desinfectie spul is het. Ja, En dat zorgt ervoor dat alle bacteriën Oké. opnemen. ja. Nou, weet je nou. Dan ging ik die nagelriem achter u truwen. Dus als het Ja. zeer doet, dan mag het sissen. Ja, dat is goed. Dat kijk ik wel haar. En voor de rest, hoe zit zo'n werkdag er nu? Als je een uurtje doet en voor de rest, het is niet een bijbaantje, dus... Ja, klopt. Dus ja, was het nooiste studie nooit als kleerbist of zo? Of, Ja, het meeste in de jonne of in het weekend. Ja, Maar ook een dag vrij gaan van squallen, dan kan ik het echt inplannen. oké. En ja, het hing er maar correct van hoe mijn planning op squallen is. Ja, en saplijns de meest knik in. Ja, klopt. Echt Oké. onderhand van het rooster. Ja. Nou, ik kan me voorstellen, maar stek wat voor een studie betalen. Levert het ik klopt. wat op? Haast er wat een uur? Of, Wel een beetje net de jackpot. Wat het Mm. meeste gaat weer als investering in de salon. ja, Maar het is al een hele vooruitgang dat ik mijn eigen yield net meer in de salon hoef te stekken. Maar gewoon, het had het bedrijf. ja. Ah, ja. En ik ken af en toe wel iets leuks in mij doen. Wat voor kleur wil je erop hebben? Ja, dan stel ik wel een wedervraag. Wat past het beste bij blond hier? Wie blond hier? Ja, Nou, ik denk dat blauw wel leuk is. blauw. Maar ik weet net als dat zelf. Dan gaan we voor blauw. Ik ben het helemaal niet. Ik Ja. kan blauw blouse komen, dus Daarom een blauwe eigen. Ja. Dus, gaan we voor blauw. Oh, ik hield jet dat ik een wit blouse komen moest. Ja, keurig inderdaad. Hier was kort. Zo. Nou, kunnen we los of net? Ja, hartstikke. Grand Café de Doelen, wat wil ik precies zien? Nou, een Grand Café is eigenlijk heel breed. Je zit hier aan je friend zit en nou ja, Jeroen Plank is dus ook gewoon op het terras bijvoorbeeld lekker een kopje koffie drinken. Maar kies ik echt wel ja, 4 of 5 gangen in Nederland als dat moest. Dus ja, we zijn eigenlijk heel breed kies je hier. Oké, en wat is die taak precies? Hè? Nou, ik ben eigenlijk gastvrouw, dus bediening. Dus ja, ik zorg er eigenlijk voor dat iedereen krijgt wat hij besteld heeft en dat ze zich ja, welkom voelen bij u en dat het gezellig is. Nou, dit is dus kassasysteem. Je ziet alle tafels die we hier in het restaurant hebben. En als er dan iemand zit, dan is dat in een bestelling op. Oké. En dan zie je dus alles wat we hebben.
Dus frisdranken en andere dingen, biertjes op de fles. Maar ik al op eten. Dus dit is dus een lunchkaart. Oh, een en daar zit er snack. helemaal in. Ja, lekker snap. Nou, dan klik je gewoon op en dan komt hij erin. En als je dan op boek klikt, dan komt er in de keuken een bonnetje uit. En dan begint zij dat dus mooi Dan te weet je zien. het. Ja, Oh, en dan je hebt zelf een belletje als het klaar is en dan, bonnetje. Nou, we hebben hier koffie, dus dan ga je weer in. Dit is dus koffieapparaat en nou, omdat je hier koken hebt, kun je steeds pakken, want je zet hier zo'n tuitje aan. Oké. Nou, pak hem maar. Dan kun je hem nou erin scoren. En het eerste zaak. Dan klik je erin en dan wordt het stief opdrukken. Dat is wel spannend, ja? Ja, nou, dus als het goed hier is, dan komt hij ongeveer 24 seconden uit. Oké. Dus dat kun je hier op zien. Vies dit nou het leukste om te doen? Koffie zetten? Of Nou, binnen ik meer vind dingen? koffie wel echt heel leuk om te zetten, ja, want het is gewoon een leuk product. Maar dan vooral ik wel cappuccino's en andere soorten koffie natuurlijk. Dat is nog wat leuker. Maar ja, eigenlijk vind ik alles wel leuk. 24? Nou, haast. Nou, wel goede koffie. Deze keer wel verkeerd. Ja? Zo, kijk het zo mooi. Ja, nou, de laptop zit ook altijd even samen met het eken. Tafel fjouwer. Tafel fjouwer. Dat is deze tafel. Okay. Zit die beste man en een bakje koffie aan? Ja. Zullen we zo lekker bak. Hey. Zullen we dat doen? Wat is Maar dat ik- hier? Nou ja, ik denk, zullen we eens even verrassen in het keersmekken van Friesland, hè? Het keertsmekker, zeker. Ja. Hoe gaat het? Ja, het best. Het is een goed begin, ik het meer, of net? Een mooi bakje. Ik zal eens even pril wat er van maken. Oké. Nou, met de kleur erop. Ja? Ik vind het blauw, dus dan Blauw, hè? hier een kleurtje uitziekje. Ja. Wat vind ik mooi. Ik heb meer blosje erbij, hè? Die, hè? Gewoon een van de donkere kleuren Die past er wel bij. leuk is. Die er wel? Ja, doen we die. Oké. En ik zeg boeten op morgen, daar hing het een boetje mooi Studio Uniek. Wat houdt die naam aan in? Het is eigenlijk Studio Unique. Uniek. En dat hoort van mij in You Are Unique. Want ik vind dat iedereen uniek is. Maar You Are Unique is wat te lang. Dus toen Ja. ga ik er Studio Unique van maken. Ah, dus zijn zo goed en ooit toch. Dus ik voor de toekomst? Ja, zeker. Ja, ik hoop wel daarmee verder te kunnen. Hey, nou hebben wij als studenten hebben wij een basisbeurs en eventueel een lening. Hoe net zakelijk is het als je dit werk naast doet? Nou, ik hier eerst een orenbaan. Ja? En eigenlijk is dit voor in plak om. En ik moet wel echt iets erbij hebben om rond te kunnen komen en om ik nog wat leuke dingen te kunnen doen. Dus als ik dit net was, dan zou ik wel echt iets oors ziekje matten. Oké, dus Een orenbaan. de master sowieso naast werk, ja. Ja, zeker. Ja. Ja. Yes! De croissantjes ben klaar. Ik weet niet of ik het 2 weken volhouden kan. Ik ben heel benieuwd. Ja, ik vind het heel bijzonder om het ook te hebben, maar Ja. nee, ik moet je wel heel erg bedanken. Ja, doe ik bedankt. En nou ja, meestal zeg ik ontzettend, maar ja, of ik dit nog een doe, dat Nee. betwijfel ik. Nou, nogmaals hartelijk dank Ja, voor mooi. alles. En dan groot succes met in de studio. Toch nog dan de vorige keer. Ja, waar weet, misschien wel. Hey, werk ze nou, hè? Dankjewel. Hoi. Hoi. Nou, dit is ze dan. De nageltjes. En ze staan ik nog 2 weken. Dus maar even snel op zoek op het internet hoe ze zo snel mogelijk wel kunnen. Maar in elk geval, ik in een hoes. Ontzettend. Binnen trouwens ik hele gekke dingen die je als mij maakt. Nou ja, het is het werk gebeuren natuurlijk altijd wel grappige dingen. Gewoon leuke gasten of zo. Nou, we hebben wel altijd... ik was wel die koffie zetten trouwens, want Oh, was het ja. koud. Deze? Deze van espresso. Kijk maar. Het is in orde, toch? Nou, wat wel leuk is dat we samen met het hele team, alle fooi die we krijgen, die sparen we gewoon op, het hele jaar. Ja. En dan gaan we 1 keer per jaar machinaal een personeelsuitje van de land. En dat is wel echt heel leuk, want vorig jaar ben ik bijvoorbeeld 4 dagen naar Lissabon geweest en het jaar daarvoor naar Berlijn machinaal. Dus dat zijn natuurlijk wel de mooiste dagen van het jaar eigenlijk. Nou, het is me wel wat, ja, al dat koffie. Ik vind het wel lastig. Vooral te meidje niks, een dingje eronder en dan... Dat ding staat zo leuk eens zitten. Ja. Nou, dat doen we dus net. Zie, ik heb volgende taak, Paddy. Neem nou die maar. Zo, zie je, pak me ook goed aan, ja. Shit.
dat is dat waar, dat ik waar. Dit ben ze vet. Ja, dit is een vette van linnen, dus die vouwst altijd sa, maar de iepen komt naar boven. Hoe ben je nou eigenlijk aan dit baantje kwam? Nou, dat is alweer fjouwer Ilien. Ja, het wie zei, ik werk toen nog bij een orenbedrijf, bij een supermerk en toen ben ik eigenlijk om te klimmen en toen heb ik een keer gewerkt met een evenement, omdat er toen natuurlijk extra personeel nodig ging. En toen een paar maanden later ging er iemand voor, dus toen heeft ze me eigenlijk gevraagd of ik een keer aan de slag hoor. En dat leek me superleuk, dus toen heb ik dat ding, ja. Dus nu ben je al fjouwer hier. Oh. Wat is dat? Dat is het bel. Dat betekent dat er iets kleed is in de keuken. Dus Oké, en dan moeten we dat ophelpen. Ja, ik zal het even pakken. Je gaat een tafeltraaien, dus pak hem maar. Tafeltrij is dit, toch? Dit zit tafel 1, tafeltraaien. Oké. Een lekker toetje. Oh, bedankt. Lekker eten, hè? Ja, bedankt. Hey, Simianne. Wil je heel erg bedanken? Is er even terug? Ik ga er even terug. Ik jou mijn Dankjewel. mijn Vond je het leuk? Het vond heel leuk. Heeft wat leerd? Zeker. Ik heb volle leerd, vooral bij de koffie. Hey, doei hè. Dag ze nog. Doei. Zo. Oh, wel een pittig famke, hè, die Simianne. Maar ja, dat jet er ik wel een beetje bij Samba. En ze had me parotten geleerd over koffie en al die oorzaken. Ik zit er vertrouwen. Jongens, tot volgende week hè. Je bleef 2 weken zitten, hè? Ja. Heftig. Ja, nou ja, dat is 2 weken mooi glim met nagelsjes. Ja.